Goedemorgen, Lobiwang. Me bari wan odi in a martening voor Jezus Christus. Awansa e kombaka agado voor wie. Awansa direct na kalpu Calvary. En we gi glory gi alla praise gi Yahweh. Dat na ening. We bless everyone die baka. En God is goed, amen. God is goed. Zonder God kunnen wij niets doen. Zonder Jehovah kunnen wij niets doen. Zonder Adonai El Shaddai. Dan weet je wat erop staat. Vandaag ga ik het hebben over het geheim in Mattheüs 6 vers 31 tot 33. Een tekst die we vaak lezen, een tekst die we vaak horen. Maar die me wiki de mantra me actie gado hero. Waarover moet ik vandaag praten? En dat gado potap me atilo biwang om te praten over Mattheüs 31 vers 33. Het geheim in die tekst. We gaan een tekst, we gaan lezen waarom. Er zijn dingen in die tekst die we misschien over het hoofd hebben gezien. Ik zelf heb het over het hoofd gezien. En het is altijd goed om het te delen met anderen. Daarom hou ik niets voor mezelf. Wat ik doe, wat ik leer, wat ik onderzoek, wil ik delen met u. Amen. Zo moet het zijn. Als christenen moeten we geen geheimen voor elkaar houden. Als je een waarheid hebt ontdekt, als je iets hebt ontdekt in een tekst, is het altijd goed om mensen te motiveren, om mensen te bemoedigen. Give them a tekst, power them man, want het is een belangrijk ding om informatie dan door te spelen. Iedereen kan vandaag zeggen, ik heb de waarheid, beste mensen. Maar ik geloof één ding. Jezus is de weg, de waarheid en het leven. En dan ga je van die gaan praten over die tekst. Over Jezus is de weg. Waarom is Jezus de weg, de waarheid en het leven? Waarom? Er is een waarom. Er is een waarom. Want vele mensen kunnen zeggen, ja, maar ik bid rechtstreeks tot de Vader. Want we moeten rechtstreeks bidden tot de Vader. Dat is het model dat Jezus ons gegeven heeft. Maar sommige mensen zeggen, ja broer Daniel, ik hoef niet via Jezus te gaan. Ik kan rechtstreeks tot de Vader gaan. Nou, de Bijbel is duidelijk. De Bijbel zegt, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Nou, waarom is Jezus de weg, de waarheid en het leven? Dat is een andere topic weer. Het kan zijn dat ik er morgen over praat. Waarom is Jezus de weg, de waarheid en het leven? Waarom is Hij de weg, de waarheid en het leven? Hoe sommige mensen hoe de Bijbel dat verklaart. Het is altijd goed laten we de Bijbel laten spreken. We kunnen ook naar eigen kennis, we kunnen ook naar eigen interpretatie. Maar laat de Bijbel zichzelf verdedigen. Amen. Het is goed om te weten wat God van ons vraagt. Wat God van ons wil. Sabi, if you Jezus na in je libi lobi wang, de saptaki, je libi ode correct. Sabi so lees voor een struggle lang op je revi, voor een struggle lang op een bepaalde situatie in je libi. Maar ik wil u vandaag zeggen, dat als u Jezus centraal zet in uw leven, ik garandeer u beste mensen, in de naam van Jezus zullen alle, de Bijbel zegt het ook toch, in de naam van Jezus zal alle knie buigen. Alle knie zal buigen. Yes. Dus Jezus is nog steeds de weg, de waarheid en het leven. De Bijbel duidelijk zegt het. De Bijbel zegt duidelijk. En alle knie zal buigen. Ter ere van wie? Ter ere van God de Vader. Dus de Vader eist de wereld dat we allemaal buigen voor Jezus. Je snapt toch? En dat na een secret voor a woord. Welkom, je brother Kefas, Benz. May God bless you, Sister Lena. Allah de say Arki. May God bless you in the name voor Jezus Christus. Awang, a true God. I want say kom back atapa wolk. Halleluja. Make we nodig God uit. Make we nodig Jehovah uit voor den nga unu in a moment ja. Mas ragaro in die hemel, we thank you ete wan lazy. Give you glory, give you praise, give you genade. Het zijn de gunstbewijzen des Heer dat we niet omgekomen zijn. Vader, ik wil niet praten namens mezelf. Ik wil praten namens het woord van u, Heer, met alle autoriteit. Garo de nanga ibrisma sa is sukuyu persoonlijk. De nanga ibrisma garo sa is sukuyu in alla rust na in alla eerlijkheid, Garo. Me beg you masra Jezus in een naam voor Jezus, Garo. Me ask you masra voor you wanikam sana in we libi. En Garo me saptaki
Furu o shawarheid, furu o esuke en furu o fene gado. Openbaar jezelf na in libi gado. Openbaar jezelf gado tak kwa sabi sayuwani sana yuwani gado na in libi gado. Sorry a passie gado. You zoon taken kaba. Hij is de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door mij. Heer, door uw zoon kunnen wij bij u komen, Heer. Het is een eer, Vader. Hoe die samenwerking is tussen u en uw zoon en de Heilige Geest, Vader. Het is zo geweldig, Heer. Zo garme we thank you ito walisi God voor uw genade. En denanga ibrisma. Vergeef u voor alles sani sabi do. Vergeef u God voor alles zonde sabi do. En God bless a day de baka. In de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Babiwang, gonanga mina abuku Matthäus 6 vers 31 en 33. We gaan zo meteen een diepte zien die ik ooit nooit heb gezien. En Isabi, laten we kijken wat de Bijbel zegt. Isabi, de Bijbel is hier. De Bijbel is zo heerlijk dat ik me normaal stopping. Amen. Halleluja. Isabi, daarom, wanneer je de Bijbel leest, we leren ons voor pastor en die skiet nou aan doen in Amerika. Maar taki, when you read the Bible microscopically. Dus dat wat taki in lezen aan een microscoop bril. Wanneer je de Bijbel leest, moet je serieus en aandachtig de Bijbel lezen. Alle content, dus eigenlijk je moet naar niets meer denken. Wanneer je de Bijbel leest, met alle rust en alle concentratie. Amen. So, dat is eigenlijk, broeders en zusters, de manier hoe we de Bijbel moeten hanteren. De Bijbel, broeders en zusters, moeten we met alle rust en met alle dat de Bijbel kan openbaren schrijven. Ik geloof, beste mensen, vele mensen die de Bijbel gewoon vraag lezen, vinden geen antwoord, vinden geen rust. En dan gaan ze zeggen, ja maar broeder, ik heb geen antwoord gevonden in de Bijbel. Heb je tijd genomen om de Bijbel goed te lezen? Heb je gebeden? Heb je Gods geest gevraagd om je te openbaren? Heb je Gods geest gevraagd om je die wijsheid te schenken dat je die teksten mag begrijpen? Nou, atori lobiwang. We moeten teachen, we moeten leren, we moeten leren om de teksten in context te lezen. Wanneer je soms in de war komt, broers en zusters, dan op je leren. Wanneer je een tekst leest, moet je nooit gewoon zo lezen, bram, en dan laat je dat niet. Als je soms niet kan uitkomen met bijvoorbeeld met een regel of met een vers, dan moet u naar boven gaan of naar beneden gaan om te kijken, maar broer Daniel, sana a secret. Amen. So, laten we kijken naar die secret wat ik vandaag heb gevonden, wat ik met u wil delen vandaag. Welkom zuster Debbie, Diana Cotino, met God bless you persoonlijk in de naam van Jezus. God is goed, God is goed, halleluja, God is goed. Matthäus 6 vers 31 tot 33. Kijk wat de Bijbel zegt. Het gaat over eigenlijk bezorgdheid. Ja? Welke schatten te vergaderen. Sommige mensen zijn meer gefocust op aardse schatten dan hemelse schatten. Daarom zegt de lied. Iets van aardse schatten niet naar zilver of goud. Dus het heeft te maken met. We moeten ons niet te veel focussen op die aardse dingen die we vandaag zien. Focus je op Jezus. Focus je op God. Focus je op de Messias die gaat komen. Die terug gaat komen. By the way, hij komt niet meer. Hij komt als de verlosser natuurlijk. Als de Messias. Hij was eigenlijk gekomen als de Messias toen hij op aarde liep. Jezus Paigunu Kaba. Maar nu komt hij als de King of Kings en de Lord of Lords. De combinatie van Messias en koning. Amen. So, we kunnen sa Bijbel taki. Dus eigenlijk, garo etewi jataki, we moeten ons niet druk maken met de dingen van deze wereld. Dat wil niet zeggen dat je niet mag werken en niet mag sparen en zo. Maar als dat je motief is, dat alles aan wat de klok zet is geld, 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 geld. Hier daar rijkdom, rijkdom. Dus constant iets dat wij, constant, dan, dan weten we wat erop staat. En dan ga je, want weet je waarom? De Satan, dan ga je zeggen hoe de Satan werkt. De Satan is constant bezig om u te zeggen om meer gefocust te zijn op aardse goed. Daarom Jezus stakje, Jezus stakje, the root of all evil is not the money, maar een geldzucht.
De root, de wortel van alle kwaad is geldzucht. Is niet het geld, is geldzucht. Mensen kunnen alles doen om aan geld te komen. Alles. Mensen kunnen je ook vermoorden om aan geld te komen. If de wisdom op Taiwan maakt, kiramati, maak hem af voor een 1 miljoen SRD. Gaat hij het doen? Vooral sommige mensen, die zijn heel, ja. Sommige mensen zijn letterlijk geldrovers. Lobby money. Maar goed, laten we even naar die tekst gaan. Het zegt hier, dus ik lees vanaf hoofdstuk 6, vers 31. Want al deze dingen zoeken heidenen. Want uw hemelse Vader weet dat gij al deze dingen behoeft. Maar zoek eerst mijn koninkrijk en zijn gerechtigheid. En al deze dingen zullen u toegeworpen worden. Kijk wat het zegt in vers 34. Zij dan niet bezorgd tegen den dag, tegen den morgen. Want de morgen zal voor het zijne zorgen. Elke dag heeft genoeg aan zijn zelfs kwaad en zijn eigen problemen in die andere vertaling. Het zegt hier in die andere vertaling, zegt, maak je dus geen zorgen voor de dag van morgen. Want de dag van morgen zorgt wel voor zichzelf. Elke dag heeft genoeg aan zijn eigen last. Maar a vers samiwan kom pe a geheim de naar vers 33. Daar is onze geheim. Maar zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid. En al deze dingen zullen u toegeworpen zijn. Nou, wat verwijst naar al deze dingen? Als je naar boven gaat, dan gaat u zien dat er een hele waslijst is. Dus vanaf vers 19 tot 30 is er een hele waslijst. Dingen die mensen... dus mensen worden bezorgd en... smeisari en allerlei dingen. Drinken en eten en verschuren en dienen van mammon en... mensen maken zich echt nog een soort probleem... samenvatting. Mensen maken zich druk over bepaalde dingen in het leven. Dus dat garo etakija. En al deze dingen zullen u geworden, de dingen die boven zijn. Amen. So, maar broer Daniel, maar zeg wat leg me uit precies. We gaan het woord voor woord bestuderen. Kijk hoeveel tijd ik heb. Ik heb nog 13 minuten. Prijs de Heer. Het zegt hier, maar zoek eerst mijn koninkrijk. Nou, zoek eerst het koninkrijk Gods. Nou, wat heeft ons zaligheid te maken met het koninkrijk van God? We weten allemaal, in een koninkrijk is er een koning, is er een troon, is er genade. Amen. So, beste mensen, de Bijbel tegen wie dat je zoekt eerst mijn koninkrijk. Chekatori, bom, no abom, no lusabom. Zoeken a genade troon voor Gado. Nou, wat heeft Gods genade troon te maken met onze zaligheid? Usabi, taka genade, want taki, als je wat hebt gedaan, de genade voor God, het dek je. Ja toch? Ik geef een tweede kans. A genade voor God, lobby wang, ik geef een tweede kans. Amen. So, if we talk about zoek eerst mijn koninkrijk, dan gaat het je precies dat je zoekt eerst mijn genade. Dus lobby wang, a koninkrijk op te maken naar een genade, want een koninkrijk heeft een koning en een genade troon. Amen. Dat ben a troon pe a koning is dom. Dus Ibris massa is zoeken gado oprecht. En actie gado gim pardon. Dat gado egi asmat a genade. En genade wil letterlijk zeggen, ik geef je de kracht, ik geef je die kans, maar zondig niet meer. Oké? Dus a genade, en vele mensen na a tekja wetan wat is dat noemen. Maar een geheim sami kisti de mating door awani door amakti fugado. Maar zoek eerst mijn koninkrijk. Dus eigenlijk zoeken voor een genade fugado. Ja toch? En in principe, tegelijkertijd, want de loon van de zonde is de dood. Maar de genade die God geeft, dus in principe moeten we eerst Gods genade, in principe tegelijkertijd, je zoekt naar die genade, je zoekt naar God.
En je vindt die genade en zo lees je op je wang. Luko fa genade euroko. Tap tu fasi. Ik ga zoeken, je vindt. Maar ook toe, de mensen is zoeken, en vinden ook toe. Iseng, a genade is totaal gratis. Dus if je zoeken, je vindt, if je niet zoeken, je vindt ook toe. Want daarom is het ook agronda pode zo eten. Want if kado gaan op dit apron tapulobi, want zou de wereld vandaag anders zijn. Alleen maar chaos. Maar het is Gods genade de wereld nog steeds in toom houdt. En dat na een secret. Voor gado. Maar dit is een secret dat je per go. Een secret no. No moet ik een secret. Halleluja. Maar zoek eerst mijn koninkrijk. Dus zoek eerst de genade troon van God. Gods aanwezigheid. En zijn gerechtigheid. En dit is nou eigenlijk asan sa mga behandeling ng utili. En zijn gerechtigheid. Zie? Zoek eerst zijn koninkrijk. En zijn gerechtigheid. Hiervoor beste mensen. Yo. Ik ben bezig even. Veel. Oké, zit ie. No. Sorry hoor beste mensen, bibig ko san wasa if. Oké. Dus, kuha ba kayo na text? Want al deze dingen zoeken de heidenen. Oké, nee, sorry. Ay boy, daarom inong focus mo sa tang. Okay, sorry hoor beste mensen. Maar zoek eerst het koninkrijk Gods en zijn gerechtigheid. En al deze dingen. Nou, wat is gerechtigheid? Me doe met je huiswerk en dan wordt toe gerechtigheid in het Hebreeuws na sadaka. Sadaka en sadaka wantaki sadit na Hebreeuwse woord voor rechtvaardigheid. Dus in principe gerechtigheid wantaki sadaka. Sadaka is afgeleid van het woord sadit en sadit wordt verwezen naar rechtvaardigheid. Dus je hebt gerechtigheid die samen een link heeft met rechtvaardigheid. Zie? En toen we talking about a gerechtigheid voor Jezus, dan we talking about witikrosi. We talking about wit. En wit wil zeggen puur en rein. Zie? Je hebt een Griekse woord voor gerechtigheid na dika isosune. Ja, ik moet schrijven zo boem, maar er worden vertaald via woord diatios. Dat ook betekent rechtvaardigheid. Nou, broers en zusters, wanneer de Bijbel zegt, zoals hij zegt, zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid, wil dat zeggen dat wij Gods recht, dat we moeten streven naar rechtvaardigheid. Gerechtigheid heeft ook te maken met rechtvaardigheid. Nou, daarom weet ik, leef een rechtvaardig leven. Dus los van Gods koninkrijk, van Gods genadetroon, moeten we streven naar die rechtvaardigheid van God. Een rechtvaardig leven. Gerechtigheid, rechtvaardig leven, heeft ook te maken met witte klederen. Nou, Bro Daniel, wat je bedoelt? Nou, Jezus, konang amin na Openbaringen 3 vers 18. Openbaringen 3 vers 18. Je ziet dat lobiwang na een geestelijk tori. Terwijl ik about dat koning kondre fugado, a genade fugado na a rechtigheid, ano ap te maken na een bepaalde kleur, bepaalde ras. Duko, ano metak design na a Bijbel taki lobiwang, na a Bijbel e beschrijving zo. Luko sa masrataki, na boek fu Openbaringen 3 vers 18. Tegi wi lobiwang. Ik raad u dat gij van mij koopt. Is het letterlijk kopen? Nee, het is een beeldspraak. Chakatori. Ik raad u aan dat gij van mij koopt goud, beproefd, komende uit het vuur.
opdat gij rijk moogt worden, en witte klederen, opdat gij moogt bekleed worden, en de schande uw naaktheid niet geopenbaard worden, en zalf, ogen met die ogen zalf, omdat gij kunt zien, omdat gij zien moogt. Het zegt in een andere vertaling, daarom raad ik u aan, koop van mij goud dat in het vuur gelouterd is, en u zult rijk zijn. Nou, we kunnen rijk zijn. Goud. Isha tori no biwang. Daarom ben je focus op goud tot op grond tapu. Want de Bijbel zegt, eigenlijk goud is gewoon een edelmetaal voor God. Chintori. Maar goud op waarde. En u zult rijk zijn. Nou, rijk van wat? Zult u werkelijk rijk zijn? Nee. Rijk hier wordt verwezen naar het woord. Je gaat rijk zijn in wijsheid. Je maakt boet, daarom wijsheid nou een diertori. Is je zei dat ik je een wijsheid dier zo? Tegen was scoren. Weet je hoeveel mensen moeten betalen voor wijsheid? Zij ik wijsheid dier zo. In Amerika dat ik zei ik wijsheid, daarom heb je meer pijp voor gas scoren zo dieri. Omdat wijsheid nou een belangrijk zijn in alibi. Dus ga het aquí. Zult rijk zijn van wijsheid. Witte klederen om u te kleden en uw naaktheid te bedekken. Nou, welke naaktheid? Nou, a naaktheid ja wordt bedoeld, de sansa you edu. Isap die zondu, dan ben je in principe naakt. Ja toch? Ben je naakt. Maar toen je hebt gerechtigheid voor Jezus in je libi, en je streven voor een wet die kroos, en wet betekent gerechtigheid, reinheid. Dat wil zeggen, beste mensen, ons libi, een reine libi. En dis na sami wan leg agrontapu uit, na sarnama uit. Wan reine dat na sagado wan voor jou. Omdat lobby wan Bijbel leer wie in een boek voor Psalm. Kom naar Psalm even. Dat we komen op tekst. Dus dat nek lobby wan ik kon begrijpen nou. Sagade bedoelen eigenlijk zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid. Wat God eigenlijk vraagt van ons is zoek eerst een genadetroon. En zoek eerst een rein en zoek direct een reine de pad. Dus in principe zeg ik het zoek eerst mijn genadetroon en leven reine leven. Dat dan zeg ik verteren in een tekst mi alle jaren mee lezing. Zoek eerst mijn koninkrijk en nooit binnen bedenken dat maar kom eens broek. En die dan man ding me wiki dan met dat boy garo zo tekst min behandelen aan de smatide. Kies dat dat zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid. En mijn brief toch lobby man. Mijn brief naar mij heet ati. Dat na garo pot op mijn attitude voor delen naar you. Amen. So, kom op Psalm even. Psalm 119. Vers 172. Hij tegwija lobiwang. Tuku sa Bijbel etaki. Laat uw hand. Nee. Mijn tong zal spraak houden van uw reden. Want al uw geboden zijn rechtvaardig. Dus het is dus onze leven, tapgrond tapu, heeft ook te maken met de wetten van God. Dus in principe zegt God jou ook direct, zoek eerst mijn genadetroon en zoek eerst mijn wetten. Want al uw wetten zijn gerechtigheid. In het NBG staat al uw wetten zijn gerechtigheid. Dus je ziet dat je ziet ook een link tussen reinheid, oprechtheid, eerlijke leven, af te maken naar een wet voor God. En moest je je voor een reine leven, want dobi wan kom je tegen je sani. Een wet voor God, no degi mina you, sa e dinga oprecht. Look no, if a wet dat je geen soort niet stelen, in een voer, dan nog je toch? Een wet de drapen voor zolang je je kan fout dat je een wet is sorry bakatak, hey, no vergeet die. No forget a verbond sa yun nga pameki. No forget a verbond sa nga yis meki. No forget a verbond sa nga santa ye meki. No forget wat a wet taki ino mag doen. Dus de Bijbel tak no biwang no ko een conclusie no. De Bijbel taki abra gerechtigheid. Tegelijkertijd is zo ook de actie ook toe.
Nou, zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid. So, waarom zou God zeggen, zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid? Waarom? Heb je ooit afgevraagd, waarom zou God hebben gezegd, zoek eerst mijn koninkrijk? In principe, Garetaki, zoek eerst mijn genade. Want, if a gerechtigheid bij dat visita, in principe, ik zoek eerst mijn gerechtigheid en dan mijn koninkrijk. Maar dat, want waarom? If you know Abgado genade, if you know Abgado powers, Gado krachtig, fire hoor awet, fire libi wan rein libi, if you know fina genade fossi. Is ze nemek a begin fossi na genade, koninkrijk. En een koninkrijk heeft wat? Een troon. Welke troon? Een genade troon, want de koning in dat ding, te was maar bij doen aan lobi wang, dat je bij koning. Dat a koning bij bepaal of de mag keer you of niet. En alle lezen, te ibe doen aan sani, kota ibe doen aan wawrokoma voor a koning, ibe doen aan sani, je ging naar die koning en if a koning wani, hij spaar you, hij geeft je genade, of hij tijd dat hij executeren, dus afmaken. Maar het was in de handen van de koning, een letterlijke koning natuurlijk. En omdat die lobby wang, a koning geeft kans, dat we begin libi zuiver, conform asan voor a koning. Dus een letterlijke koning. Nou dan, if God ook genade, fossi, want uno verdienen eigenlijk. Maar die is nou eigenlijk, dus in principe a pis na gides maar sabe saba geloof ka ba, maar in principe kuda kwam na saba geloof ite. Gaat God je eisen om direct de wetten van God te onderhouden? Nee, je moet eerst van Jezus houden, je moet eerst Jezus leren kennen. Im sapsana wani voor Jezus. En if je sapsana wani voor Jezus, if je sapsana wani voor appa, you kies a genade, you actie gado pardon, you kies a genade lobi wang. Dat gado no, gado gees, gado ruach, o denanga you no de, voor hori, de commanderi, voor libi, a reine leven, voor suku, a gerechtigheid, voor gado. En voor libi, rechtvaardig naar makandra. Is je aan volgorde? Je kan nooit rechtvaardig willen leven en dan pas je kies gado genade. Het kan niet. En euro zo. You know, kies je nou, aba motivatie. Daarom lobby wang a Bijbel taki. Zoek eerst mijn koninkrijk en mijn gerechtigheid. En daarna a tweede wang a gerechtigheid. Het is niet andersom. Ik zoek eerst mijn gerechtigheid, daarna mijn koninkrijk. No. Is dat toch de lobby wang? Dus we hopen dat je leert wang samba kan lobby wang. En moet tegen wang sani. If you want libi à la rus, libi wang rein libi. Libi wan rein, libi me garandeer you. You libi toch? Libi lek van gado wan takum libi. Volg de commandering voor gado. Volg de geboden voor gado. De Bijbel zegt zelf, ik vermag alle dingen door hem die mij kracht geeft. Halleluja. Alle dingen door hem die mij kracht geeft. En lobby if gado wan gia krachti. Gado wan gia blessie. Gado wan make you de wan zoon voor in lobby wan. Dan moet het belangrijk zijn. Dan moet het belangrijk zijn, beste mensen. En daarom, met Tegi Lobby Wang, het gaat niet om het vleeselijke. Want askinja, is afzijde askinja Lobby Wang, en ik about askinja. Lobby Wang, omdat askinja corrupt, apori. Is je zei dat ik met taking bouwen lezen. Is je zei dat ik een mind effect naar askin. Askinja nou een onreine lichaam. Het is een zonde, als je chaso met zonde. En daarom omoro, want je bent geboren in zonde. Daarom masataki bigi suku mi gerechtigheid. No wacht je dit mara. Bigi suke no. Libi santa, libi heilig. En heilig leven wil zeggen, wil streven. Volgens mij bij brief dat heilig leven wil zeggen, ja, en is zo zeer zondeloos. Nee, mi ko ontdek wa hier tras en daarom. Teo komoro oru top. Je ziet aan trafasi. Teo komoro ori komoro wees. Met tangi garo gi away se sa garo gees gimi aladi. Se gimi aladi. Lobi wan aladi me shi bepalen san epsa in a samenleving. En hij make me komoro wani. En daarom mi taken kaba. Mi wan roko gi garo in a birtif mi pe metang. Mek desma sabi. En daarom mi taken kaba. Mi wan de wan soldier fu gado army. En mi potosa is de net if you look at tapa buku tapa Facebook poti. Mi tak 50 miljoen martelaren zijn gestorven voor Jezus. Ze maken de libi, masra. Ze hebben gestaan. Ze zijn gemarteld geworden alleen om de naam van Jezus. 50 miljoen christenen. En laat me u zeggen, niet alleen maar witte, er waren ook niet alleen maar witte christenen. Laat me u wat zeggen. Er waren ook, want ook in de tijd
in de tijd van Jezus had je ook donkere mensen die ook daar waren. En by the way, in Jeruzalem, in de abi witte christenen, wit man obe drape, abe de wan moksi. Ibe ka apa tuningere ook tu sabe drape, sabe de christenen ook tu wan luko ama sabe show Jezus Christ, wie was hij? Ana be de wan black man? Police a Bible. Ama sa show Jezus Christ, be de wan black man. Ja, dat is zo de mijn beschrijving. Dus er was niet alleen maar, ja, want je had ook Romeinen die zijn gaan mengelen met, Israëlieten, die man een beetje dola-achtigs, maar. Dus in Israël is het los, maar. Moxie. Dus in Amerika dat je ook de massa dede, want wat toen maar vlucht, ook naar den kondre. En dus aan zo wet man, zei mij dat je wet man dede tijdens a donkere middeleeuwen. Ook Creolen zijn gestorven. Ja, christenen, zei maar graben ook toe. Dus het is een hele mengelmoes. Maar we focussen op skin. We focussen op een geestelijke. Je? Jezus, ne luku je skin. Maar mij luku geestelijk. Je zei met een Bijbel dat je koopt witte klederen. En dat verandert van kleur. Of je bent een niet, dat koopt van mij witte klederen. Voor tapashing. Voor tap soching. Ashing sa zonde e giwi ala dei. Zonde geeft een schande. Hè? Zonde heb het belachelijk. Lobby wang. Me want tegen you. Koop. Trouwens, onder die moet ik abra a peaceful Odyssea. Dus ici, lobby wang topics, de topics lai. Mi e bribi. If you begin libi santa. If you begin libi heilig. If you begin libi vol zonderloos. Je streeft voor een zonderloze staat. Ja, ik zeg Allah die Heer, geef me kracht. Daarom als je dat geef mij kracht. Heel mijn leven Heer, geef mij kracht. Heel mijn leven Heer, geef mij kracht. Heel mijn leven Heer, oh geef mij kracht. Geef mij kracht wil zeggen, gigaro ook ja kracht die overwinnen zonde. Er is een ander die dat zegt, geen zondaar zal het Godsrijk zien. Geen enkele zondaar. If je dood die etelobi aan Jezus kon, je bent nog veel klaar. Je negwa hemel. Allemaal zeggen hemel een man zijn karakter worden gevormd. Daarom bij Bijbel aquí, wordt niet gelijkvormig aan deze wereld, maar wordt hervormd door de vernieuwing van uw denken. De vernieuwing van uw denken heeft te maken met de rechtvaardigheid. Een rechtvaardig leven leiden. Een gerechtigheid voor God, voor libi, een rechtvaardig libi. Laat niemand je denken om zeggen dat ja, we moeten dit, we moeten dat doen en blagamang en zo en zo. En look, alleen met tante ke lobby, want ze zijn met tante ke, maar voeren me en worden confused. En ik about met die, en ik about asking, en ik about geestelijke, je verstand. Ben je vernieuwd in je verstand? Ben je vernieuwd in je verstand? Je denkt je voor lees hemel. Hemel, lobby, want dat na een secret. Dat na een secret, lobby, want. Dus beste mensen, isabi, sma, dat je geïnteresseerd, je legt dit aan uit. Ja, ik ben een christen. Oké, je bent een christen. Maar je drinkt, je furu, je kossi, je uru, leugenaar, je lee. Mensen, tenminste de wereld, is niet geïnteresseerd met wat je zegt. De wereld is geïnteresseerd. Laat me kijken hoe hij leeft. Maar dat kan maar christen toch? Kom lukken van mij werkelijk een christen. En teremashi awan, teremashi yuwani, teremashi van je libi. Dan past hem op die bribi tak over werkelijk een christen. Ay boy man, si stak ama kenki. Maar kenki moest vinden pressie. Daarom was er aquí, zoek voor mijn gerechtigheid. Mi kono naar mijn gerechtigheid. En dan hebben we het drapen en de Jew bedenk je letterlijk wat kunnen kondre. Maar je is nog bedoel letterlijk. En weet je, moet je want sani fos mi tapu. Isap sabe de Jew del probleem. Moet je sabe del probleem. So le uno solutie. Tu konagado. We konagado voor den blessie. So aan voor konagado voor den blessie en so aan voor den wang oké, te mi free. Ik weer mijn ding doen. Soms komen mensen naar de gemeente voor biggie.
Wat niet fout is natuurlijk. En ik ben altijd open voor begigisma. Geen probleem. Maar lobby wang. Zo lees mij kon letterlijk je af bevrijding. Hè? En dan zie je ze nooit meer. Je ziet ze nooit meer. De actie schreef je tak, maar dat wacht niet. Daarom is het desmatig eigenlijk kunnen even ano soere, maar bedoel dat ik met eigenlijk dat ik kunnen. Te kon agado, moest bribi. Te kon agado je bevrijding, kom, koteking. Gado die altijd open. Maar wat daarna? Wat ga je daarna doen? Vele mensen zijn meer gefocust op die wonderen, op die zegeningen, op die bevrijdingen. En bevrijding wat goed is natuurlijk, want iedereen wil bevrijd worden. Niemand wil belast worden met demonische machten, ja toch? Maar de man van Libi rechtvaardig Libi. De man van Libi in gerechtigheid. De man van accepteer een wit kruisje voor Jezus. En dan kunnen we teka blessie. Weg zijn ze. Libi wang, we kunnen Libi zo. Weet je, God verwacht van ons dat we gefocust moeten zijn op zijn genadetroon en zijn gerechtigheid. Vele mensen sufferen vandaag. Vele mensen zijn in organisaties, zijn in kerken, maar ze zijn leeg. Ze zijn nog steeds zoekende. Maar ik kan tell you, if you want to share a video, je kan smashing sa abe fanu. Kande, you know sabi makande als a video sa you share no de lobby wang, akan bereik was maar sakande nooit no bedenki. Er zijn vele mensen die struggelen met zonde. Laten we Gods woord, Gods boodschap verkondigen. Ik wil op het veld. Even oproep doen. Mensen laten we gaan om te evangeliseren. Laten we gaan, beste mensen. Ik wil go. Ik zeg het in je gemeente go. In die gemeente mo go. Ik wil evangeliseren. Kijk, wat je want Ariële zijn met die wat los zijn in een samenleving. Taki roef kiri. Wat den deel ook de samenleving. Wat voor ons allemaal taki. Asan say she even in de plaats noemde na taki. Wallo movement op kononde is te danken is de rekening van de kerk. Dan moet hij zeggen. Per kerk moest bij doen deel in een samenleving voor poers met op straat. Oké, no poers maar het lijkt op straat, maar ik wil ook gieden maar gospel. Ik wil tegen maar dat iemand libi trafas, iemand libi. Ik moet voor de straat, ik moet voor de disie, ik moet te stop voeren, stop roof, stop doen bepaalde zaken. Ik wil go, ik wil takanga de brada, ik wil takanga de man ses smoko tapapasi. Ik wil gieden maar Jezus. If a gemeente bedoelt aan dat die poverty in je gemeenschap. Meku feta poverty, meku jepisma in een gemeenschap. Je wanna man doen hè? Je abif doen een heer team. If a gemeente bedoelt alle de jaar, dan zouden we minder, zou onze buurt zou veranderd zijn. Dus zij die meki denk soort black movement jij opkom, want dat one die moet ik abra dat ook toe. Zij die mek zo mijn black movement jij opkom. Apwan riede, apwan tere. En het is ook toen naar ononalatigheid de christenen. Moet je eerlijk. Dat moet je radicaal. Dat mene luku 12, mene luku de black movement noemen. Mene luku gewoon alle de black movement zei shit die in de grond tapu. Is te danken aan de nalatigheid van de kerk. Wij als kerk moesten als we ons werk hadden gedaan. De saleki de black movement ja nobo kisa kans fusu de edekum. Nation of Islam, na alles soort nation dat die pedemang focus op so black man. Ano bode, weet je waarom? Omdat we amat unu doe de rokok ba, unu tegis mag ba abrafa de mam libi. Maar wat de gerki weken af. In plaats atroang wan gospels voor winisma, atroang gospel voor make money. Dat na er chori. En daarom de mij taki christen om nou money making business. Omdat soort bigi kerki ja se focus op money. Mek de maisha leki na alla christenen focus op sanity. Nee. Ja, sommige christenen kuta kwart voor de mi ataki kwart en maar betrek na kwart. Voor de christenen is streven voor winis mag Jezus voor push ma uit de anu voor Satan. De kan kunu kondre boskopu, dan kan gerechtigheid boskopu. Is maar een handjevol. Wat moeten wij doen? Wij moeten nu gaan bidden. God gaan vragen, Heer, hoe kunnen wij de gemeenschap bereiken? Suriname is groot. En onze boodschap is niet alleen maar voor een bepaalde groep, is voor ieder. Want de Bijbel zegt, is het dat ik naar voor Zani?
Gara het akina boek voor Israël. Ik heb geen bagen in de dood van de goddeloze. Nou, dat in de dood van de Israëlieten. In de dood van de goddeloze. En goddeloos is anyone. Zie je? Dus God heeft gezegd, hij heeft geen behagen erin. Weet je, de vader heeft geen behagen in wanneer iemand sterft in zonde. Garo fuga, garo sari. Garo lukutak maar waar zijn mijn kinderen. Kijk, God kan het werk gewoon doen hoor. Zonder voor je wani, zonder voor je doen asani. Garo kan intervene gewoon. Eeuwang edu alaroko. God is God. Maar garo wangu unu kans. Voor diepen, voor tron, voor rokoma fen. Voor ons heeft kan geniet over a powerful garna in Wilibi. So lobi wang, lero wan sambaka. Lero wan sambaka lobi wang. Amen. So, mek u aksi garo me garo yep unu. Dis bede a weiren futi de lobi wang, 3 kwartieren. En mek garo yep you na in je situatie. Amen. Mek u begi, en mek u aksi garo tide. Ki a genade ving. Dus hoop dat je leren samba ka lobi wang. En mine fight no one man. Tenminste, mi moet je van mij denken hier, hè. Dat usap direct van mij denken. Mi fight leugens. Min loopt te mij lei. Min loopt te mij lei. Tak vader aan het de eerlijk. Tjara wordt toe rouwelijk van knap in de Bijbel. Nog een mokse na je eigen interpretatie. Mine rokoso. Mine rokoso. Me roko na wat zegt de Bijbel. Amen. So, this bede a chin studie funu gado me chin lobby wang. So me gado bless you go moro fara. En me aksi masra fu bedek you onder abrudu fu Jezus. En tij ala dus. En moment zeg dat jullie bij boeria even. Trek jezelf terug. Go in je binnenkamer. En tak naar je vader in de hemel. Amen. So we want me gado bless you go moro fara. En we go door naar masra. Laten we bidden. Vader God die in de hemel troont, met thank you eten wale sigi abun fasi. Me ask you God for you can bless me. Yepi Vader fu katang tapa bres. Masra, tak nanga unu, verander unu, kenki unu masra. Want we willen op u lijken. We willen wit worden, we willen wit worden als sneeuw. En Vader heeft niets te maken met huiskleur, maar het heeft te maken met uw karakter. Onze karakter moet wit worden als u, o God. Onze karakter moet wit worden, o Vader. Zo, Heer, in de naam van Jezus, blijf ik het preken, blijf ik het zeggen, o God. Jep wie, fuka tanta papassi. Noem ik u weken af, Gado. Gado, unune had no one tra denominatie, une had no one tra volk. Gado, wansa sa we wan graag, nataki u wantak desma aba waarheid, sabatru. Een werkelijkheid voor Jezus. Waarom is Jezus gekomen op deze aarde? Is hij gekomen, Heer, om een bepaalde groep te winnen? Of is hij gekomen om de mensheid te winnen? En uw woord zegt in Johannes 3 vers 6. Want al zo lief God de wereld gehad. Dat hij zijn enige geboren zoon de wereld verwijst naar de hele wereld, o God. Vader, wilt u met ons zijn. Geef ons kracht, wijsheid en inzicht. Dank u wel voor het alles. In de naam van Yahushua HaMashiach, Jezus Christus, Jezus de Messias. Vader, laat uw wil geschieden. En bless ons maar zijn arkita pa momenti ja. In de naam van Jezus. En karo gede wan bless you roko di moro fara. Efter de wan tof de roko. Tjade go veilig naar de presi gado. En make de tijd naar rust. Bless we go moro fara. In Jezus naam. Amen. Amen. Lobby wang. Me gado bless you go moro fara. En we zijn lobby, we zijn blessie. Eten we lezen. No focus tap huidskleur sani. Focus tap Jezus. Focus tap a gerechtigheid voor Jezus. A witty crossie. Me is van mij herhalen aladi. Omdat lobby wang. Ou de wan blunder in een eindtijd. Voor de wan ze focus tap zo een bepaalde kleur. Focus tap a gerechtigheid voor Jezus. No las je ei voor focus tap as king. Focus tap a geestelijke gave. Focus op de geestelijke sani voor grond tapu. Focus op je zaligheid. En je zaligheid af te maken aan je karakter. De Bijbel zegt duidelijk, wordt niet, Romeinen 12 vers 2, wordt niet gelijkvormig aan deze wereld. Maar wordt hervormd
door de vernieuwing, de vernieuwing van uw denken, opdat gij moogt erkennen wat de wil van God is, het welgevallige, een volkomene wil voor God. May God bless you more para lobby wang minabaladaya matayran, and mi bekang me tayo garak mi bekang wiki baka fu give a gospel ito malisi tamaramanting talag mo put a topic sa mo tag over tamara sa mo abir tamara lobby wang sa mo over sa mo tag tamara. May God bless you lobby wang, and tam bigiro ko tapyo salig hey bigiro ko tapyo gerechtig maar lobby wang mi betaking ka ba bigi kisate go libi no mana eindtijd we vinden a ectatori nuna we begrijpen in a eeuwigheid, ja toch, we begrijpen in a eeuwigheid, maar een bevestiging of vindt plaats wanneer Jezus terugkomt op de wolken. Zolang hij je mina je goed gedaan gij trouwe dienstknecht, ga door de poorten, goed gedaan gij trouwe dienstknecht. May God bless you lobby wang, en tambe gimi ook toe. Me ook toe me barei mi for gimi gue, fu mi gue. May God yep me, may God bless me, may God benanga me. Tot de volgende keer beste mensen. En bless you. In de naam van Jezus. Tot de volgende keer. Tot later. Dag!